Eetbaar, eetlijk. Pijnbaar, pijnlijk. Leesbaar, leeslijk. Godbaar, goddelijk. Drinkbaar, drinkelijk. Doodbaar, dodelijk. Hallo allemaal, that used to be. Vandaag gaan we kijken naar adjectieven en adverbia die eindigen op baar en luk. Voorbeelden van adjectieven / adverbia op baar zijn drinkbaar, betaalbaar, leesbaar. En voorbeelden van adjectieven / adverbia op lijk of luk, eigenlijk, ja. Dat zijn dodelijk, mannelijk en heerlijk. Dit soort woorden noemen we ook wel afleidingen, want ze zijn afgeleid van een ander woord door er dus een achtervoegsel aan vast te plakken. Kijk maar naar drinkbaar en betaalbaar en leesbaar. En onze voorbeelden met luk zijn dodelijk. Wat was het? Mannelijk, dus man plus elijk. En heerlijk. Je ziet dat we soms dus een extra klank toevoegen, want mannelijk en doodelijk, dat klinkt niet goed. Dus dodelijk, mannelijk, heerlijk. Ja, dus baar en luk zijn achtervoegsels en de adjectieven en adverbia die daarmee zijn gemaakt, dat zijn dus afleidingen. Nou, in deze video ga ik verder niet in op het verschil tussen adjectieven en adverbia. Maar als je daar wel meer over wilt leren, kijk dan deze video. Die gaat echt over wanneer iets functioneert als een adjectief of als een adverbium. En het laatste, voordat we gaan beginnen, deze video hoort bij les 1 van mijn nieuwe Dutch for Higher Intermediates cursus. En in de cursus kun je dus nog meer oefenen. Je kunt alle theorie lezen, je kunt alle oefeningen maken. Er staan heel veel flashcards van heel veel afleidingen of adjectieven op baar en luk. En in de cursus staan natuurlijk heel veel andere lessen als jij van A2 naar B1 niveau wilt gaan. Ja, we beginnen met adjectieven op baar. De basiswoorden zijn bijna altijd werkwoorden. Bijna altijd. Niet altijd, maar bijna altijd. Laten we naar een paar voorbeeldzinnen kijken hoe je ze dus kunt gebruiken en wanneer je baar aan een werkwoord toevoegt. Nou, bijvoorbeeld zin 1. Je kunt dit water niet drinken, dus het is niet drinkbaar. Zin 2. De huur van dat huis is zo hoog, dat kan ik niet betalen. De huur is onbetaalbaar. Nummer 3. Mensen kunnen jouw handschrift goed lezen. Jouw handschrift is dus goed leesbaar. Je ziet hier dus dat in de zin met het werkwoord, daarin zegt het werkwoord iets over het object van de zin. Over het leidend voorwerp van de zin. Dus de werkwoorden waar je baar aan toevoegt zijn bijna altijd overgankelijk of transitief. Dus dat betekent dat ze altijd een leidend voorwerp bij zich kunnen dragen. Dus je kunt het water niet drinken. Het water is het leidend voorwerp. Ik kan de huur niet betalen. De huur is het leidend voorwerp. En wat was het? Je kan jouw handschrift goed lezen. Dus jouw handschrift is het leidend voorwerp. Dus op deze manier, als in de basiszin een leidend voorwerp staat, wat je of iemand wel of niet kan doen, dan kun je vervolgens ook die informatie geven over dat leidend voorwerp met het adjectief dat dan eindigt op baar. Ja? Dus ik kan het handschrift lezen. Het is leesbaar. Ik kan het handschrift niet lezen. Het handschrift is niet leesbaar. Oké. Ik kan de huur betalen. De huur is betaalbaar. Ik kan de huur niet betalen.
De huur is onbetaalbaar of niet betaalbaar. En als laatste, je ziet dus dat sommige van deze adjectieven negatief gemaakt kunnen worden met on, zoals betaalbaar, onbetaalbaar. En zoals een normaal adjectief kun je het ook voor het zelfstandige naamwoord zetten, zoals het leesbare handschrift of het onleesbare handschrift. Onleesbaar. Ja, dus als adjectief gedraagt het zich zoals elk ander adjectief. Nou, in de cursus staan dus nog veel meer voorbeelden met allemaal werkwoorden waar je adjectieven van kan maken met baar. Dan gaan we kijken naar leuk. En leuk kun je toevoegen aan werkwoorden, maar ook aan zelfstandige naamwoorden en aan andere basisadjectieven of basisadverbia. Maar het wordt heel vaak toegevoegd aan zelfstandige naamwoorden en aan werkwoorden. Laten we eerst kijken naar werkwoorden. Bijvoorbeeld, roken is dodelijk. Het is niet mogelijk om hier te parkeren. Dit concert was erg vermakelijk. En mensen zijn sterfelijk, maar onze ziel is onsterfelijk. Nou, wat is het verschil met de adjectieven op baar? Bij de adjectieven op baar zagen we dat de onderliggende zin, dat dan het werkwoord steeds informatie gaf over het leidend voorwerp. En dat de werkwoorden dus bijna altijd ook dus transitief moeten zijn. Er zijn wat uitzonderingen, dat is te veel om nu op in te gaan. Maar grotendeels transitieve werkwoorden met een leidend voorwerp. Nu gaan we kijken naar de onderliggende zinnen met deze adjectieven en adverbia op leuk. En dan zien we dat juist het werkwoord iets zegt over het onderwerp van de zin. Dus bijvoorbeeld, roken dood. Dus roken is dodelijk. Roken dood. Dus het zegt iets over roken. Dat is het subject, het onderwerp van de zin. We zeiden het is niet mogelijk hier te parkeren. Ik denk dat bij mogelijk het onderliggende werkwoord mogen is. Dat denk ik zelf. Dus parkeren mag hier niet. Parkeren hier is niet mogelijk. Ja. Dan het concert is vermakelijk. Vermaken is het basiswerkwoord. Dus de onderliggende zin, het concert vermaakt me of het concert vermaakt ons. Het concert is vermakelijk. En de laatste was mensen zijn sterfelijk, maar de ziel is onsterfelijk. Dus sterven is het werkwoord. Mensen sterven, de ziel sterft niet. Mensen zijn sterfelijk, de ziel is onsterfelijk. Ja, en sommige van deze adjectieven / adverbia kun je ook weer negatief maken met on. Bijvoorbeeld mogelijk en onmogelijk. En sterfelijk, onsterfelijk. Maar niet ondodelijk en ook niet onvermakelijk volgens mij. En natuurlijk kun je ze ook weer voor de zelfstandige naamwoorden zetten. En er bestaan veel van dit soort afleidingen op basis van een zelfstandig naamwoord. Bijvoorbeeld, de tiramisu smaakt goddelijk. Ik vind een baard heel mannelijk. En medicatie wordt vaak op dieren getest. En dat is niet diervriendelijk. Ja, dus de tiramisu smaakt goddelijk of heerlijk. Dan is het dus op basis van de God of de Heer. Het is, ik vergeet het steeds. Een baard is heel mannelijk, dus op basis van de man. En medicatie is vaak niet diervriendelijk, dus dat is op basis van de dierenvriend. Ja, dus het is een beetje iets is zoals en dan een eigenschap van het basiswoord. Dus een god eet zulke lekkere tiramisu. En een man heeft een baard. En een dierenvriend test niet de medicatie op dieren. En als laatste dan zijn er een aantal van dit soort afleidingen op basis van een basisadjectief of basisadverbia.
adverbium. Bijvoorbeeld vrijelijk of ziekelijk. Want vrij en ziek zijn al adjectieven. Je kan hier vrijelijk praten. En die man is ziekelijk jaloers. Dus ja, dit is dan dat je een adverbium maakt in deze twee zinnen van een woord dat eigenlijk al een adjectief of adverbium was. Vrij, vrijelijk. Ziek, ziekelijk. Ja, en tot slot zijn er een aantal van dit soort afleidingen op luk, waarbij niet helemaal duidelijk is wat nou het basiswoord is. Bijvoorbeeld vrolijk, moeilijk, moei, of misschien de moeite, makkelijk, mak en lelijk, lee. Nou, bij dit soort woorden heb ik geen idee in elk geval. En het is natuurlijk verder ook aan te raden om elke keer een woord in zijn geheel te leren. Dus hier bespreek ik regels, zodat je zelf op basis van werkwoorden kunt kijken of je er een adjectief van kan maken op baar of op luk, of van een zelfstandig naamwoord dan op luk. Maar verder kun je natuurlijk het beste alle afleidingen in zijn geheel leren. En ik heb daar dus heel veel van opgenomen in de Dutch for Higher Intermediate course met superveel flashcards. Ja, nou, hierna komen er nog 2 andere video's die gaan over adjectieven en adverbia gemaakt op basis van andere woorden. In 1 video gaan we kijken naar afleidingen op basis van ich en is, zoals verdrietig en fantastisch. En in een andere nog naar adjectieven en adverbia op basis van werkwoorden. Bijvoorbeeld op basis van een voltooid deelwoord of infinitief plus d. Dus bijvoorbeeld een gebakken eitje en een vervelend kind. Maar hier heb ik wel alle theorie plus heel veel opdrachten voor in de Dutch for Higher Intermediate course. Dus als je wilt, check de link in de beschrijving. En natuurlijk zoals altijd een klein beetje huiswerk voor hier. Ik heb 4 zinnen en maak voor alle 4 de zinnen dus een afleiding op luk of op baar. Zin 1. Mijn buurman begroet me altijd zoals een vriend zou doen. Mijn buurman is dus heel blank. Wat is hij? Zin 2. Ik kan de kokosmelk niet lang houden. Hij is niet lang goed. Ik kan hem niet lang houden. Dus de kokosmelk is niet lang, streepje. Ik kan hem niet lang houden. Dus hij is niet lang, streepje. Zin 3. Kan ik deze bessen eten? Zijn deze bessen, streepje. Ja, kan ik ze eten? Zijn deze bessen, streepje. En nummer 4. Jouw lach steekt me altijd aan. Jouw lach is erg, streepje. Dus jouw lach steekt me altijd aan. Jouw lach is erg, streepje. Oké, nou dat was het. Dank jullie wel weer voor het kijken. Als je mijn video leuk vond, geef het alsjeblieft een like. Abonneer je op mijn kanaal. Geef een reactie alsjeblieft. En ik zie jullie weer heel snel in de volgende video. Heel fijne dag.